De VS en hun bondgenoten zullen de Russen in Oekraïne wegvagen en vloot vernietigen als Poetin kernwapens inzet. Dat zegt David Petraeus, voormalig directeur van de CIA en oud-generaal. De waarschuwing komt daags nadat Poetin in een speech dreigde dat het conflict kan uitmonden in een grotere oorlog met het Westen. Onderzoeksjournalist Daan de Wit bespreekt zometeen die speech met ons. Want wat zei Poetin nou precies? En ja, Daan, is er eigenlijk nog wel iemand geïnteresseerd in een vreedzame oplossing? Ja, ik denk dat er heel veel mensen zijn geïnteresseerd in een vreedzame oplossing, namelijk burgers. Maar die hebben heel weinig te zeggen, helaas. Daar kom ik dan zo op. Misschien inleidend is het goed. Er zijn zoveel nu actuele geopolitieke dingen die aan de gang zijn. Niet één groot onderwerp eruit halen, maar een beetje een overzicht geven wat er gebeurt. Inderdaad, die Poetin-speech. Maar ook nog weer hebben eventjes over de laatste ontwikkelingen rond die Nord Stream 2-pijpleiding, die dus is opgeblazen. We leven, wou ik maar zeggen, in een wereld vol energie. Maar in de rijkste wijk van het werelddorp komen we in één keer tekort, hè? Namelijk ons land. Eerst als gevolg van het uitlokken van de proxyoorlog tegen onze energieleverancier en de sancties die we onszelf hebben opgelegd, hebben we hier in Blackbox al vaak uitgelegd. Wat bedoel je met proxy? Nou ja, een proxy is een oorlog, is een oorlog op afstand. En we hebben heel vaak uitgelegd hoe dat is gekomen en dat het eigenlijk is begonnen in 2014. Als ik dat nou weer ga doen, mensen kunnen dan beter die oude uitzendingen terug gaan kijken. Onze kijkers weten dat wel. Nu worden die tekorten dus nog hoger, omdat de energiepijplijn Nord Stream 2 is ontploft. Precies zoals de Amerikaanse president Biden heeft voorspeld. En ook onderminister Victoria Nuland. Die beelden hebben we ook recent vertoond. Zullen we ook niet opnieuw gaan doen. Dit soort sabotageacties, dat was vroeger iets van spionnenfilms. Hè? En die kwamen pas na veel jaren uit. Denk bijvoorbeeld aan die beroemde Operation Satanique. Typische naam. Dat ging over het opblazen van de Rainbow Warrior. Is gedaan door inlichtingendienst van Frankrijk. Of denk aan operatie Gladio. He, dus dat van na de Tweede Wereldoorlog met die wapenopslagplaatsen die overal in Nederland ook, maar verder ook in Europa waren verstopt. Dat soort operaties kun je gewoon teruglezen op Wikipedia. Maar dat gebeurde altijd in het geniep en dat duurde heel lang voordat mensen dan daar enig besef van hadden. Tegenwoordig lijkt het wel alsof dat soort operaties gewoon in het openbaar gebeuren. Open en bloot. Andere tijden. En zelfs de beelden worden erbij geleverd. En daar wil ik het nu even over hebben. Dankzij een soort van, laten we zeggen, online vliegtuigspotters. Die Nord Stream 2 is dus gesaboteerd. Daar is vriend en vijand het over eens. Laten we eens kijken naar de beelden van dit soort cybervliegtuigspotters. Dit zijn beelden gemaakt, gebruikmakend van gegevens die iedereen kan inzien. Gebruikmakend van software die iedereen kan kopen. 3D-software heet Skyglass. En deze man legt uit, die je zo meteen te zien krijgt, dat er een Amerikaans vliegtuig is dat zich onzichtbaar heeft gemaakt, over de plaats delict heen vliegt, dan wordt bijgetankt, dan een flinke daling maakt, dan over de plaats delict heen cirkelt en dan weer weg is. Precies allemaal op het moment van die bomaanslag. Even goed opletten bij deze beelden. Linksboven zie je het vliegtuig. Dus daar is het goed om even op te focussen. Want je ziet heel veel in beeld. Laten we gewoon even kijken. We gaan kijken naar computeranalyse. The aircraft that's coming into the picture here is actually going to be an NA. It's a Poseidon P-8 Navy sub hunter. But the NA means it's masked. That means that they cannot, that we can't track it per se. And the call sign is just a bunch of the little asterisks all the way across, okay? Which is interesting. If you go look up the hex code, it is not in the database. So there is a high probability that this aircraft has what they call the rolling hex codes, where they can actually change identity, change itself. So it's very hard to trace and track. Right now, it's almost directly over the Nord Stream 2 pipeline. But it comes on across. Notice this this KC-135 comes in, and it goes into the air refueling together, right? That marshalling pattern. So now they're flying around. They're doing an air refuel hookup. This guy's getting some juice. So now they've got fuel, and you can see his directional heading is about to start changing, and he's going to bug out, and he's going to hook a right, and they separate. And so the air refueler starts to bug back to its home base, and then this thing comes in over the Nord Stream and starts to descend in altitude down to about 10,800 feet, and there it is doing a little loop, and then it starts to do some little jiggy line stuff. It flew over that area at the wee hours of the morning before everybody woke up and saw this incident and bugged out of the area as an NA masked aircraft. It is U.S. military aircraft. And so there you have it.
Een heldere analyse. Robert, wat denk je als je dit zo ziet? Ja, sowieso super interessant dat je dit soort dingen tegenwoordig gewoon online kunt bekijken. Ik heb zelf een tijdje terug, toen ik de boerenprotesten ging verslaggeven met een buitenlandse journalist, ook gebruik gemaakt van flight radar om te kijken waar politiehelikopters precies zaten, om te weten waar, zeg maar, er dingen te wachten stonden, dingen zouden gebeuren. Dus dat is iets wat iedereen dat gewoon kan bekijken. En ja, het ziet er heel verdacht uit, zo op het eerste oog. Ik heb deze beelden nu voor het eerst gezien. Dit soort rare bewegingen zie je normaal gesproken niet op flight radar 24. Dus het is heel opmerkelijk. Ja, en ook dat het vliegtuig zich onherkenbaar maakt. Kijk, dit is FYI, for your information. Hier moet je mee doen wat je wil, maar het is wel belangrijk dat je dit een keer gezien hebt. Je kan er niet voor instaan, je weet er het fijne niet van. Maar het is wel goed om kennis van te nemen wat we hier hebben gezien. Volgens deze spotter is het een Navy 8 Poseidon vliegtuig. Dat is een Boeing, die dus daalt naar die 3,3 kilometer. En als je daar online gaat kijken, die P8, wat heeft dat ding? Nou, daar staat hier de meest geavanceerde wapensysteem in de wereld heeft hij dan bij zich. En er wordt ingezet voor het opsporen en bestrijden van schepen en onderzeeërs. Wat ook interessant is, dat diezelfde vrijdag als dat dit filmpje naar boven kwam, een oefening was, precies met allerlei marinevoertuigen. En eigenlijk dit soort onderwerpen, maar dan in Portugal. Want vrijdag hebben we hier al verteld dat er ook dit soort dingen zijn gedaan in juni en in 2015, maar dus ook op die vrijdag zelf. Ook in dit onderwerp is het misschien goed om even te kijken naar Poetin. Je begon er al mee. Die had vrijdag een lange toespraak. Hè? Deel van de ceremonie voor die vier deelrepublieken om die in te lijven. De NOS noemde dat een schijnreferendum. Vond ik ook weer typisch dat je dat niet... dat is eigenlijk een mening. Hè? Dat haakt een beetje in op het onderwerp daarnet van nu.nl. In hoeverre ben je dan echt een doorgeefluik dat je gewoon zomaar zegt schijnreferendum. Maar goed, dit terzijde. Ik vond het een mooie kans, die Poetin-speech, om eens te kijken in het hoofd van deze man. Public enemy number one, zou je kunnen zeggen. Weinig sympathie in het Westen, maar het is juist een mooie kans om te kijken wat hij nou denkt. Hij houdt een lang verhaal. Wat zegt hij? Dit is een kans die eigenlijk een beetje is laten liggen door de westerse pers. Dus laten wij dat dan doen. Niet geheel onverwacht. Ik heb er een beetje naar gekeken. Haalt Poetin uit naar wat hij de totale desoevereiniteit noemt. Die meent hij te zien in het Westen. Dus alles wat soeverein is, alles wat onafhankelijk is, dat ligt onder vuur volgens hem in dat Westen. En daar bedoelt hij natuurlijk ook zijn eigen Rusland mee. In zijn speech haalt hij weer het oprukken van de NAVO aan, wat we hier ook al vaker hebben behandeld. En het raketschild, van die raketten die op hem staan gericht. Dat is natuurlijk wel waar. Als je nou heel eerlijk bent, heeft hij daar wel gelijk in. En ook het lidmaatschap van Oekraïne van de NAVO was natuurlijk een bekende rode lijn. Ja, dat is natuurlijk wel zo. Hoe denkt hij, is dan even de vraag, over de steeds verder escalerende oorlog in zijn achtertuin? Waarschijnlijk gaat het over een oorlog met Oekraïne. Inmiddels weten we wel beter. Weet zelfs Rutte beter. Luister ook nog maar Rutte naar vrijdag wat hij zei over de oorlog met Oekraïne. Een beschouwing van Mark Rutte. Beschouwing op de oorlog. We kunnen niet toestaan dat Poetin alles vernietigt wat we na de Tweede Wereldoorlog met elkaar hebben opgebouwd. Daarmee is dit ook onze oorlog. Niet letterlijk, maar we helpen Oekraïne met alle mogelijke middelen om deze strijd te winnen. We hebben geen andere keuze, want Poetin zal niet stoppen na Oekraïne. Ja, dus hij zegt niet letterlijk. Poetin zegt eigenlijk wel letterlijk. Want hij ziet gewoon hoe wij wapens sturen. En met die wapens, die massale hoeveelheid wapens. Ik zag laatst een lijst. Nou, dat was alleen Amerika. Dat is onvoorstelbaar. Met die massa's wapens worden natuurlijk massa's mensen doodgemaakt. Gaan massa's op de vlucht, ook naar ons land toe. Dus reken maar dat het wel een echte oorlog is. Hij spreekt zelfs Poetin. Maar is dat niet de hele crux dat Rutte niet zegt letterlijk? Het is wel letterlijk, zou je kunnen zeggen. Dat is hoe Poetin ernaar kijkt, omdat hij gewoon ziet... Want voor Poetin is geen verschil. Nee, hij neemt het wel heel letterlijk, want hij ziet die bommen gewoon vliegen op zijn mensen. En wat dat betreft moet je gewoon kijken, mensen, ik ben ook een mens, wil eigenlijk niet dat er mensen overlijden hier natuurlijk, maar dat gebeurt massaal daar ter plekke. Hoe kijkt Poetin ernaar? Hij spreekt van een oorlog van het volledige Westen tegen Rusland. Laten we even kijken hoe hij dat zelf verwoordt. President Poetin in een toespraak. Им критически важно, чтобы все страны сдали свой суверенитет в пользу Соединенных Штатов. Правящие верхушки, одни государства, добровольно соглашаются стать вассалами. Другие их подкупают, запугивают, а если не получается, разрушают целые государства.
оставляя после себя гуманитарные катастрофы, бедствия, руины, миллионы загубленных и искореженных человеческих судеб, террористические анклавы, зоны социального бедствия, протектораты, колонии и полуколонии. Да им все равно, лишь бы получать свою выгоду. Хочу еще раз подчеркнуть, именно в алчности, в намерении сохранить свою ничем не ограниченную власть, и есть подлинные причины той гибридной войны, которую коллективный Запад ведет против России. Ja, je ziet dus hoe hij ernaar kijkt. Hij spreekt van een oorlog van het totale Westen tegen Rusland. Dat is hoe hij het ziet. Is dat onredelijk? Nee, ik denk het niet. Ik denk dat als je kijkt hoe het Westen inderdaad steeds meer met de NAVO oprukt richting hun landsgrenzen. En van oudsher heeft Rusland gewoon een angst voor invasies vanuit Europa. En ze zijn heel slecht verdedigbaar. En de NAVO is willens en wetens aan het optrekken richting de landsgrens van Rusland. En ja, weet je, Poetin is niet. Ik wil niet doen of Poetin een van de lievertje is en de held van de redder van het Westen. Want dat wordt vaak ook geopperd op het moment dat je gewoon aanwijst wat Europa en de VS aan het doen zijn. Dat is niet zo. Maar het is wel daadwerkelijk zo dat Poetin vaak toenadering zocht tot Europa. Hij wilde bij de EU, wilde bij de NAVO, maar kreeg elke keer nul op de request. En ja, het heeft te maken gewoon met een agressor. Dus ik vind het, ik geef hem gelijk. Ja. Er wordt vaak een proxyoorlog genoemd, een oorlog op afstand. Maar in hoeverre kun je nog van proxy spreken, hè, in deze dagen? Ja, amper. Ik bedoel, het zijn nog net niet echt rechtstreeks met elkaar in gevecht. Maar ja, het geld en alle middelen gaan de Oekraïne, dat weet iedereen. En Oekraïne vecht tegen Rusland. Dus ja, als je. En er zijn ook Amerikanen gespot soldaten in Oekraïne. Dus. Het is bijna geen proxy meer, maar gewoon direct. Wat is het belang van Amerika hierbij, Daan? Kijk, Amerika heeft in Rusland een soort eeuwige vijand. En op alle mogelijke manieren, onder meer met die echt aantoonbare, dat oprukken van de NAVO richting Rusland, wordt Rusland onder druk gezet. Dat is één. Aan de andere kant zou je kunnen zeggen, er is ook een klein financieel belang. Hè, want we kregen eerst energie van de persoon die we nu aan het bombarderen zijn, die het graag levert. En vervolgens wordt de pijplijn opgeblazen. Nu kan dat LNG, die energie, dat is heel erg ingewikkeld om dat hier te krijgen, wordt dan hierheen gestuurd. Zijn we afhankelijk van Amerika. LNG, wat is dat? LNG, liquid natural gas, dus gewoon onze energie. De grootste leverancier van het LNG is nu Amerika. Dus de belangen, zou je nog een derde belang aan kunnen toevoegen? Dat is voor mensen misschien moeilijk te verteren, maar een verzwakt Europa is, als je vanuit Amerika kijkt, is weer één sterke kracht minder. Hè? Als je de hele tijd maar denkt in termen van total, wat is het ook weer, de domination, die kreet ben ik even kwijt. Nou goed, een soort van domineren wat Amerika wil doen, dan is het goed om iedereen eigenlijk te verzwakken en daar zelf het sterkste uit te komen. Dat is natuurlijk een controversiële opvatting, maar het zou zo kunnen zijn dat het de derde reden is ook dat een verzwakt Europa goed is voor Amerika. Laten we over Amerika gesproken even kijken naar hoe de buitenlandminister van dat land, Blinken, kijkt naar wat er nu gebeurt. De een zijn dood is de ander zijn tremendous opportunity. Dat is hoe die Blinken dat zelf zegt. VS noemen sabotage Nord Stream leidingen geweldige kans, kopt de Black Box website vandaag. Naar aanleiding van een persconferentie vrijdag van diezelfde Amerikaanse buitenlandminister Anthony Blinken. Hij had het 3 maal in die toespraak over die tremendous opportunity. Waar hebben we dat vaker gehoord, hè? Een geweldige opportunity? Dat hebben we natuurlijk bij corona gehoord. A great opportunity, werd er gezegd. Blinken bespreekt de energiesituatie in Europa, mede naar aanleiding van het uitvallen van de Nord Stream 2. En geeft dan zijn visie, maar laten we vooral even naar hem zelf luisteren. Anthony Blinken, minister van Buitenlandse Zaken. And ultimately, this is also a tremendous opportunity. It's a tremendous opportunity to once and for all remove the dependence on Russian energy. And thus to take away from Vladimir Putin the weaponization of energy as a means of advancing his imperial designs. That's very significant. And that offers tremendous strategic opportunity for the years to come. 3 keer zei hij dat, hè? Tremendous opportunity. Dezelfde man zei recentelijk nog dat sabotage van de Nord Stream in niemands belang was. Vond ik niet echt heel erg geloofwaardig. Nu zegt hij dus dat de situatie een geweldige kans is. Legt uit dat Amerika de belangrijkste, wat ik net al zei, de belangrijkste leverancier is van het LNG. En wat ik net even was vergeten,
is me net verteld wat ik had willen zeggen, die full spectrum dominance. Dat is een beetje hoe Amerika graag naar de wereld kijkt. En dit is eigenlijk mijn update van de dingen die nu gebeuren in de wereld. De toestand in de wereld. De toestand. Dankjewel. Onderzoeksjournalist aan de wet.